Hi en welkom bij jullie favoriete tv-programma Fris. We zijn vandaag in het hartje van Den Bosch, namelijk op de parade waar Festival Boulevard is georganiseerd. Er is van alles te doen en zoals u achter mij al kunt zien zit de stemming er goed in. De sfeerverlichting hangt, het is lekker weer. Nou, de mensen kijken gewoon vrolijk. We gaan straks even op het plein kijken wat er allemaal te doen is. Want ik heb al een draaimolen gezien, dus nou, dat is toch wel heel leuk. Gaan we daar even kijken en voor de rest, ja, wat er nog meer gaat komen, kan ik niet verklappen. Daar zult u gewoon voor moeten blijven kijken. Festival Boulevard. Ik ben wel bang voordat je dat zou vragen. Ja, wij zien geen gevaarlijke situatie. Nee, dat zien we gewoon niet. Dus het is goed. Ja, dat zou je kunnen zeggen. Ik ben hier nog maar net. Ik heb er geen ideeën. Ik heb eigenlijk nog niks gezien. En dit is het eerste jaar dat u hier komt of vaker? Ja, eerste jaar. Eerste jaar. En wat is zo uw eerste indruk? Gezellig, lekker weer. Gezellig, mooi weer. Mooi weer. En u mevrouw? Ja, ik kom hier elk jaar, maar ik vind het heel leuk. Ja. Oké, en waarom komt u dan ieder jaar weer terug? Gewoon voor, door de sfeer of... Ja, gezelligheid. Ja. Oké, en wat vindt u van de voorstellingen? Vindt u dat er nog iets ontbreekt? Of... Ik heb nog helemaal niks gezien, dus ik weet het niet. Gaat u nog naar voorstellingen? Dat weet ik zelfs ook nog niet. Oké, heel erg bedankt. Veel plezier nog. Wij zijn tranen met tuiten en wij komen om hier een feestje te maken. En jullie? Oh, dit is mooi zeg. Zo hé. U durft niks meer tegen elkaar te zeggen, hoor ik. Dat is heel verstandig, want we mogen niet te veel geluid produceren vanavond, zo schijnt. We hebben vandaag het Brouwers Dagblad onder ogen gehad en er wordt streng gecontroleerd. Dus niet te hard jagen of zingen, hè? Of gewoon wel, ja. Zullen we beginnen? Ja! Oh, als we Bas hebben dan. Zijn we die Josie, ja? Ik hoor dat nou al een verzoekje, kan dat? Zullen we die dan maar gewoon doen? Ja! Au! Oh. Dus hebben die Josia, dus hebben die jij, holadio. Oh, dus hebben die Josia, dus hebben die jij, holadio. Oh, dus hebben die Josia, dus hebben die jij, holadio. Oh, dus hebben die Josia, dus hebben die jij, holadio. Van Eila, op Gelderdee, bij ons in de Jordaan. Zie je de jongens en de mannen dansen gaan. Bij ons in de Jordaan, waar de bloemen voor de ramen staan. Hey, de Amsterdamse hebben nooit verloren, gaat zo lang.
het staat. En ik kom niet alles. Oh, dus hebben die oceaan. Dus hebben die jij, Hollandia. Dus hebben die oceaan. Dus hebben die jij, Hollandia. Dus hebben die oceaan. Dus hebben die jij, Hollandia. Oh, dus hebben die oceaan. Dus hebben die jij, Hollandia. Zou ik jullie iets mogen vragen? Ja, zeker. Is dit het eerste jaar dat jullie naar dit evenement gaan? Nee. Wij komen hier al meer dan 20 jaar misschien. Ja. Niet elk jaar, maar al wel sinds heel lang. Oké, dus jullie zijn ervaren boulevardbezoekers. Ja. Ik bezoek het eigenlijk al vanaf de jaren 80, toen het de boulevard Broken Dreams was. Oké, wat is uw mening over dit jaar? Ik vind het een gemoedelijke sfeer dan de jaren daarvoor. Ik vond het de jaren ervoor te koud. Maar komt weer een beetje terug naar het oude. Ja. Ja, het is echt een gezellige zomeravond. Ja, dit is super. Ja. Gezellig, weer een beetje als van oud. Een beetje lekker rommelig van opzet. Ja, leuk. Weer is gelijk goed. Dus, ja. Ja, want vorig jaar was het weer wat minder. Dus nu is het lekker weer. Nou, hartstikke gezellig. Ja. En als jullie meerdere jaren zijn geweest, hebben jullie denk ik ook meerdere voorstellingen gezien. Ja. Dit jaar zijn de voorstellingen denk ik anders en andere invalshoek. Wat is jullie mening daarover? Ik heb pas één voorstelling gezien, dus kan nog niks zeggen over de andere voorstellingen. En u? Mijn gevoel zegt dat het, ja, in ieder geval van de grotere producties, dat het wel altijd stabiel soort zelfde-achtige producties zijn. Dat het nu niet dit jaar ineens heel anders is dan andere jaren. Geen hele grote publiekstrekker is er nu. Nee. En zouden jullie dat wel willen of hebben jullie zoiets, het moet lekker blijven zoals het is? Ik vind het zo prima. Dit was Fris weer voor deze week. Nou, het was een super gezellige avond. Zoals je ziet gaat helaas de draaimolen dicht. Ik ga proberen of dat ik nog één rondje mag draaien. En dan zeg ik tegen jullie, tot volgende week. Zelfde zender, zelfde tijd. Doei!